Goedenavond, het is zaterdag 1 februari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij het Watersnoodmuseum bij Ouwekerk was vanmorgen de jaarlijkse herdenking van de watersnoodramp, 67 jaar geleden. Er was 1 minuut stilte voor de slachtoffers en er werden kransen gelegd. Na afloop van de herdenking was er een symposium in het museum. De ramp is bij velen na al die jaren nog in het geheugen gegrift. Wij moesten op de middag het dak eigenlijk al op, want het huis begon te schudden. En de eerste vlotjes met mensen kwamen al voorbij. En wij waren op een gegeven moment op het dak van de schuur, want het was iets hoger. En aan het eind van de middag, bij de tweede vloed, is dat ook in stukken gegaan. Een verslag van de herdenking is maandag na het nieuws te zien in het tv-programma Evenement van de Week. Shirin van Anrooy heeft in Zwitserland de wereldtitel in het veldrijden bij de junioren weten te pakken. De pas 17-jarige wielrenster uit Capelle deed dat op indrukwekkende wijze. Vanaf het begin van de wedstrijd tot aan de finishstreep reed ze solo aan kop. Met het winnen van het wereldkampioenschap schrijft Van Anrooy geschiedenis. Want nog nooit eerder won een Zeeuw deze titel. De 89-jarige Hein Muldijk was 14 toen de Tweede Wereldoorlog uitbrak. Hij woonde toen in Vlissingen. Hij is samen met zijn kleinzoon Rutger van 35 uitgenodigd op de filmset van de Slag om de Schelde. Ze kijken naar de opnames, maar delen ook herinneringen. Dat is een initiatief van het Nationaal Fonds voor Vrede, Vrijheid en Veteranenzorg, die het belangrijk vindt dat de impact van de oorlog ook aan de volgende generaties wordt verteld. De oude Muldijk kan zich de oorlog nog goed herinneren. Heel goed. Het bombardement op de Nollerdijk, dat heel zwaar bombardement, dat we voor het huis stonden en dat de buren helemaal aan het bewegen waren. We kwamen er binnen, de schilderij die bewoog naar de muur, de bel die ging rinkelen. Voor hem is het ook goed dat er nu een film over die oorlog gemaakt wordt. Dat de mensen allemaal zien wat er allemaal gebeurd is toen. Dus, en heeft u het ook aan uw kleinkinderen en kinderen verteld? Ook al verteld, ja precies. Ja. Wat vonden die ervan? Ook heel interessant om te horen natuurlijk. Jij loopt er niet iedere dag mee te kopen natuurlijk. Ja, het is wel indrukwekkend natuurlijk. Kijk, ik ben een jongere generatie en ik moet eerlijk zeggen, bij mij leeft het minder dan misschien wel zou moeten. Het is natuurlijk echt, de vrijheid is alle kostbaarste. Maar het heeft veel indruk op hem gemaakt. Een zoete dag in de kantine van voetbalvereniging Nieuwland vandaag. De 8-jarige Eliza verkocht er cupcakes, appelflappen en brownies. Niet om haar eigen spaarpot te spekken, maar voor de koala's in Australië, omdat ze een hele erge brand hadden daar. En dus besloot Eliza in actie te komen. Wat ze kon doen, had ze snel bedacht. Lege flessen opgehaald en heel veel gebakken, omdat ik goed was in cupcakes bakken. Want hoeveel heb je er al gebakken? Ik weet wel dat ik 1671 euro opgehaald heb, maar ik weet niet hoeveel cupcakes en appelflappen, dat weet ik even niet meer. Haar opbrengst gaat naar de actie #SOS Koala van het Wereld Natuurfonds en wordt gebruikt om jonge boompjes te kunnen planten, zodat koala's straks weer een thuis hebben. Veel belangstelling van publiek voor de Zeeuwse derby tussen Goes en Hoek in de 3e divisie van het amateurvoetbal. En die 1800 supporters zien hier Kim van den Berg van Hoek balverlies leiden. Waarna Daniel Wissel hier een voorzet geeft op Tim de Winter. Die wordt onderuit geduwd door Fabian Wilson, de rechtsback van Hoek. En krijgt van scheidsrechter Sahiner de rode kaart. En dit gebeurt allemaal na een half uur spelen. Een rode kaart, de wedstrijd op zijn kop. En Steve Schalkwijk, de topscorer van Goes, kan zorgen voor de 1-0 en doet dat ook. En dat is een verrassende voorsprong, want Goes is de nummer 13 in de 3e divisie. En Hoek staat 5e. Een belangrijke wedstrijd voor beide ploegen, waar niet alleen de 3 punten, maar ook de Zeeuwse eer zeker telt. Dit is de tweede helft, als Goes dan al een geruime tijd met een man meer speelt. Doelpuntenmaker Schalkwijk vindt hier Daniel Wissel, die vindt Schalkwijk weer. En die speelt weer terug naar Wissel en dan is het een koud kunstje, 2-0. Goes verslaat op vrijdagavond Hoek met 2-0 en doet goede zaken in de 3e divisie.
Het begon weinig veelbelovend met veel bewolking, een spatje regen en ook een stevige west- tot zuidwestenwind. Maar het was direct heel zacht met 10 tot 12 graden. En er kwam een duidelijke verbetering met meer en meer opklaringen. De luchtdruk gaat nog iets omhoog, maar morgenochtend gaat hij weer omlaag en dat leidt tot de nadering van een storing. Vanavond is het droog met afnemende wind en vannacht is er ook maar windkracht 2 tot 4, uit zuid tot zuidwest. Aan het eind van de nacht kan het van het zuidwesten uit gaan regenen. En daarna volgt een vrij natte ochtend, misschien regent het een paar uur achter elkaar. Morgenmiddag trekt dat weg en klaart het later een beetje op met nog een enkele bui. Opnieuw 10 tot 12 graden en in de middag windkracht 3 tot 5 uit het zuidwesten. Maandag gaat een volgende storing vooral over België, maar er kan wel wat regen vallen bij ons en het is nog een graad of 10. Dinsdag komt er een west- tot noordwestenwind die krachtig tot hard wordt. Het wordt ook een vrij gure dag met enkele regen- of hagelbuien. Woensdag is het kalmer met een kleine bui, maar vooral opklaringen en daarna lijkt het een paar dagen helemaal droog te blijven. En tot zover. Straks praat ik u bij over het nieuws van afgelopen week in Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.